Ja, hallo, met Peter Sterk. We kennen elkaar misschien, want ik heb wel eens een rol gespeeld bij jullie als Zwarte Piet. Of noemen jullie dat niet meer zo? Is het negen of... Nou, nee. Ik denk een jaar of vijf geleden zo. Ah, doet er ook verder toe. Ik ben dus die acteur van Hang op, klik weg, bel je bank. Van hang op, klik weg, bel... Nou, dat maakt het verder niet uit. Dit is al een paar jaar op tv. Maar het doet er niet verder niet toe. Ja, ik las dus op nu.nl dat Erik van Muiswinkel, dat hij ermee stopt als hoofdpiet. En dan neem ik aan dat jullie op zoek zijn naar een vervanger, dat jullie met een probleem zitten. Ik heb me sowieso, moet ik eerlijk zeggen, wel eens bedacht dat het misschien niet zo heel erg slim is om zo'n bekende Nederlander te vragen voor die rol. Ik denk dat dat voor kinderen heel verwarrend is. Hè? Zelf heb ik ook heel lang niet geloofd in Erik van Muiswinkel. Nou ja, dat is een grap. Ik bedoel eigenlijk dat hij... dus alsof Erik van Muiswinkel wel een soort witgesminkte Piet was. Maar ja, ik dacht dus dat het misschien handig was om nu een wat minder bekende Nederlander te nemen. En ik dacht dat jullie dan misschien eens aan mij zouden kunnen denken. Ik garandeer sowieso dat ik het nooit zomaar ineens mee op zou houden. Dus ook niet als na 20 jaar dat het opeens wel discriminatie blijkt te zijn. Ik beloof dat ik het nu geen discriminatie vind. En in de toekomst ook niet. Ook al bewijzen ze het tegendeel. Maar als jullie een roetpietje zoeken of zo, dat kan ik ook doen. En ik begreep ook dat die Dolores van het Klokhuis, dat hij ermee uitschrijft. Als jullie mij zouden willen sminken als een donkere vrouw, dan vind ik dat ook geen enkel probleem. Het maakt me echt helemaal niet uit. Want ja, je hebt gezien hoe het bij die hang op klik weg. Oké, hang op. Verdomme.